Ah, goeie. Mooi wij wel even bij jou komen? We hebben hier een jongen dwaande. Ik ben hij. Ah. Nee, ik ben helemaal niet benauwd, maar ik weet waar het toe gaat. Ja, wat ben je voor heel op een struun? Ja. En je moet weten wat ik doe. Nou, het hebben we zoend. Ja, we ben je maar dwaande. Houtkloven voor de kachel zelf. Zullen we hen houtgestookte cv. En ik zie jou, hebben hier ook al een mooi geword. Je hebt al je bouwwerkjes en... Ja, nou ja, ik zit mijn hele leven in het natuur- en landschapsbeheer. En dus alles wat met ecologie te krijgen heeft, biodiversiteit, het boeit mij. En mijn oorsprong ligt in het tuinontwerpen. Dus ik vind het nog wel leuk om een beetje creatief bezig te zijn. En alles wat er bedacht is, dat boeit me net zo vol. Dus ik bedenk mijn eigen ding. En je mag je graag zo wat onder gong wezen? Ja, stilzitten, dus die juist er nog een stuk in lauwe kant van. Dat ging over de boord uit. Dat bij mensen die een baan hebben, binnen ze hun vervelen. Ja, ik zou net weten hoe het moet. Maar ik snap wel wat die mensen nu komt. En daar let ik me ook wel zo uit. Ik heb toevallig correct bij een steekschudden voor de lauwe kant, dat moet er nog in. Dat gaat dat ik over. Want ja, je wordt de dag, toen ik nog actief in, ja ik ben nog wel actief in het natuur- en landschapsbeheer, maar even wat op zacht pitje. Maar als wij plannen maken, dan winnen we niet meer plannen aan de gang en die het nou begint met de uitvoering. Je wordt de dag is het zien je niet aan het voorbereiden en dan moesten we hopen dat dat ook gaat. En als dan zie je niet lang, dat je maar bezig geweest bent. En dan gaat het net dat toch. Dan viel ik de symptomen van de boorauto binnenkomen. Dus nee, ik ben gelukkig een beetje vrij vogel. Ik kan mijn eigen ding wat, mijn eigen paard wat uitstippelen. En dat is net elke een. Jong, moet je kennen. Je moet willen. En ja, voor mij hebben we nooit oors.